In de waterrijke gebieden van Nederland wordt al meer dan 1000 jaar de polstok gebruikt om de sloten over te steken. Vierleppen kim professioneler en de bis op het CIOS druk met waande. Het Alroene Squalier haar 5 studenten de cursus Vierlep trainer dien. Ze kunnen bij de verschillende clubs onder slag. Keertsen wie jij er al pakt en aanstik het scootjesielen. Joet wat de Vierlep les-dvd ontdeputeerde Tineke Skokkeroe lange. Ze is enthousiast en ze vindt dat de Frieske sporten stiepen bleven worden matten. Wij zorgen ervoor dat financieel dus dat het mogelijk maken wordt om dit soort zaken te doen. Dat het CIOS hier in hun lesprogramma mij aan de gang kent. Nou, je had jij kent het is helemaal al in het lesprogramma opname. En dat is natuurlijk dé manier om die Frieske sporten te borgen en voor de toekomst. Het doel is om de Frieske sporten op basisscholen bij te brengen en ben enthousiast te krijgen. Nevens Geert Tijdsma van het CIOS slaagt het dat goed. Nou, bij het vierleppen moet dat natuurlijk nog blijken, want de studenten die nou het helle hadden, die moeten naar de basisschool nog daar en clinics organiseren. Wat Keertsen kan al wel heel concreet wezen, want daar ben je wat verder. Daar weer de doelstelling om 10% meer naar je jeugdleden te krijgen. En wij hebben minstens 20% gerealiseerd. Vraag bleef of het al hier helpt. De Frieske sporten, liek als het Keertsen, loeken hield iets minder publiek. Maar daar wil de deputaire niet van weten. Ik zit net zo in waarvan ik komen heel dit minder mensen, dus gaat het nou wel zin? Als ik het enthousiasme zie bij die evenementen, wat het doet met mensen, dan zie ik dat net als een verlenen zaak. Juist net. Ik denk dat het een hele grote toekomst had.